een avond. Het ziet er naar uit dat de VVD voor de derde keer op een rij de grootste partij van Nederland is bij de landelijke verkiezingen. Dank jullie wel. Dit is een bittere avond voor de Partij van de Arbeid. De uitslag is ongelooflijk teleurstellend. Veel kiezers hebben besloten hun vertrouwen vandaag aan een andere partij te geven. We hadden erop gehoopt dat het historisch zou worden en dat is het geworden. En dat is fantastisch. Vrienden, we hebben vanavond meer zetels gewonnen dan we ooit in de Tweede Kamer hebben gehad. Ik ben zeer strijdbaar. We zijn behoren tot de winnaars van de verkiezingen. Maar ja, ik had natuurlijk liever de grootste partij geworden. Wij boeken vandaag de 9e overwinning op rij. Beste CDA, ben ik ongelooflijk trots op jullie. Vier vanavond feest, want jullie hebben het verdiend. Dankjewel. Het ziet eruit dat we meer dan gaan verdubbelen en dat is wel werkelijk zo'n overwinning voor ons. Lieve mensen, we zijn verdubbeld! Eendracht maakt macht en diversiteit is een kracht. Het nieuwe Nederland heeft vandaag een stem gekregen in de Tweede Kamer. Is het einde van de campagne, maar het begin van het openbreken van het partijkartel. Het is ook een avond waarbij Nederland na Brexit, na de Amerikaanse verkiezingen, ho heeft gezegd tegen het verkeerde soort populisme.